Rivaliserende clubs in hetzelfde dorp of dezelfde stad zullen heel iets meer fuseren moeten om de holleboppenwetten te houden. In Burgum is al jaren praat over het geervoeging van de voetbalclubs BCV en VV Burgum. De jeugd voetballen allemaal elkaar in BBC. Joet is de feestelijke startdag van de nieuwe fusieclub. Het is nou FC Burgum, is wie het BBC. En het is nou weer bijvoorbeeld krijg begonnen en nou komen binnen er al je speeltjes en zo wat we kunnen doen en alles. Om te vieren. Want het is eigenlijk een feestdag. Ja, eigenlijk wel. Het is superleuk en als al je groepjes, best al je dingetjes doen. We kwamen erachter, 15 hier te bek, binnen de beide jeugdafdelingen van VV Burgum en BCV binnen samen. Dat was een groot succes. En wij merken dat er een soort eigen cultuur ontstond, die het ons als memberverenigingen eigenlijk min of meer dwongen om te zitten van ja, wij kennen het ons, wij moeten gewoon bij elkaar. Wie dit in Skoftlien nog ontingbaar, nou doggen de instellings als christelijk of seculier, erem of riek, de net meer ta. Komt bij dat als je naar de inzet van vrijwilligers, ja, met 2 verenigingen, is mijn dubbel aantal inzet van vrijwilligers. Is mijn financieel voordeel. Dus ja, uiteindelijk zijn er meerdere redenen die zijn dat we fuseren. De centrale as zorgen al voor meer eenheid in het dorp. Burgum wordt nou net meer in 2 snijdt door een trog in de diek. FC Burgum brengt de inwoners nog meer bijeenwaar. Het grote voordeel is dat we op in je dorp, Burgum, in je voetbalvereniging hebben. Dus voor de leefbaarheid op het dorp is dat misschien wel het grootste voordeel. Ik de ben vind het een verbetering. De naam is verhoorden, het is wel verbetering, ja. Want BBC is al heel oud eigenlijk en we dachten we moeten eigenlijk wel weer wat nieuws hebben. Dus nu is het FC Burgum worden. In Burgum had het voetbal maar een nieuwe club weer toekomst. Ik op oren plakken binnen fusiesplant of wel dien. De mensen blijven net op een kont zitten.